Nou, dat is je. Goed beet houden. Klaar. Grut de stap. Vergeet, hier is echt een mooi guideje. Hoi guideje. Ik zit nog lees voor iets vinden, want hij was heel grut. Want de bal is wel heel grut. Wat gaat? Wat vind je? Ja? Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekvlog. En deze week beginnen we met iets wat Pake zaken betocht had en wat oma Tjibbe en Jelke creëerd hadden. Dat is toch wel spannend? Check maar even. Hier komt ie. Nou, goeie. Ronde sneun hebben wij een hele ploeg vrijwilligers hier in de theatertuin aan de West. Nou, we hebben allerhande klusjes die dingen schoonmaken, zoals de tuin zetten, dat we boeten steen kunnen. Tegels scrobben, ontsnoeien west. Er ben zelfs gewoon on het verven west. Nou ja, neem maar op, al je dat soort dingen. En dan kom je er maar weer achter dat je zonder vrijwilligers nergens bent. Dus daar ben ik heel dankbaar voor. En zo maakten we weer een beetje de theatertuin seizoenskleer. We hebben van alles weer op het programma. Een simmer-event, muziek. Nou ja, en dat soort dingen. Dus dan moet alles erop en netjes en goed bijlezen. Dus we gaan een heel druk begin maken. En dat is toch wel heel erg fijn. Nou ja, hier is dus al je dingen snoeid. Hier is het hele terras schoonmaken. Nou, en er is nog iets heel leuks, Kaam. Hey Fralje. Hey Fralje. Wil je me eens even vertellen, wat is er nij in de theater? Want dat is zo'n nou even zien, maar wat... Een? Ja jongens, er is een echt vlotmaker. Die gaat en nou met chibben maken. Ja. Zullen we eens even chill eten? Nee, ik kan het gewoon opzetten en doe je hem hier aan zo los. Waar wil erop? Ik Nou, dat is één. Goed beet houden. ben klaar. Grut de staf. Als je hem maar goed om touw beet houden, batter neert. Het is een heel sterk vlot, dus hier gaat het samen wiebelen. Oké, ik wil een cognac. Geef maar een Beetje naar de midden, Niel nou. Lukt dat? Touw beet houden. Yes. En dan kan ik je hem hier los doen en dan kun je hem aan touw helemaal naar de andere kant loeken. Dan zie je hem daar wel weer op. Ja? Gewoon een beetje naar de midden, ja. Nou, lekker varen, Fralje. Daar gaan ze. Ja, dat is wel een goed idee, ja. En goed de touw beet houden. Ik heb het zelf. Goed zo, hè? Ik heb het zelf. Nou, dat is toch prachtig. Ze hebben dus nou bij de guiden binnen stapstjen in de band beginnen. Zo hebben we hield iets wat meer, nou ja, echt tot de band hier ik nu weer kennen, met festiviteiten en dat soort dingen. Nou, dus eigen band had ik een heel soort profijt van, dat zul je wel. Ja, ik wil wel graag naar de orenkant, bij de pont. Oké. Ja? Daar gaan we. Ik heb het zelf echt. Dit komt wel machtig mooi, man. Ik heb samen van de ene kant van de tuin naar de andere kant van de tuin. Hoe we het hier te rennen. Ik ga er weer aan. Kun je weer om? Ja? Ja. Later! Waar zou jij er wezen? Jara op het vlot? Of Lois en Ildo te rennen? Jara is al haast op de midden, maar Lois en Ildo binnen ek op de midden. Maar die maken toch wel een gruttere bocht, meidje. Dus dit wordt heel erg spannend. Hoe zou het komen? Ildo die stekt tussendoor, die doet nog een iets kwatte paardje. En toch is het Jara die het eerst aan de andere kant is. Jara eerste, Ildo tweede en Lois derde. Wat wie dit? Een prachtige wedstrijd. Goed hier alweer! Woe! Wie gaat naar de guide? Geen, hier is echt een mooi guideje. Hoi guideje. Hallo. Hek je wel achter die tegen, want anders maar we erachterom aan. Oh, die mouse. Ja. En wat is nou je favoriet, jongens? Dan ben ik wel benieuwd naar. Welke is nou je favoriet? Deze is voor mij, want dat is Snoopy. En welke is die favoriet? Oreo. En die jaren? Ginger, de reren. Dus je hoort maar de knietjes en de hintjes keert. Hallo, kukelekuutjes. Deze is haast option. Even, moet ik naar hier heljen? Moet ik naar hier heljen? Maar mooi maar even. Kun nog krijgen. Dan een beetje. Nou, heerlijk even. Lekker boetenwaar, lekker op vlot en lekker weer een beestje. Dat wil een meest naar meer. Nou, een prachtige creatie toch? En een hele onwinst voor u in de theatertuin en vooral voor de band. Dus die vermijdt zich daar wel op. En daarna wie ik later in de week wie ik op mijn werk. En dus is die een leuke verrassing voor mij. Nou, en daar zit ik al heel lang op te wachten. En ik denk, Jim, het is haast zoveel, maar ja, dat woe ik natuurlijk even met hem delen. Dus ik wie bij de omroep en dan zie je een cadeau voor mijn kleren. Check.
Hier is er. Het boek. Het had heel wat voeten in de eerde, gewoon heel wat trennen, kassen. Maar dit is toch wel heel erg mooi. En ja, ik ben echt gewoon een beetje stil van, zeg maar. Nou, en ik ga er stiekem wel even doorheen bladeren. Het is echt prachtig. De illustraties zijn heel mooi helder. Het lettertype is heel mooi duidelijk. Dus ja, ik ben echt super blij en tevreden. Ik laat je mijn lietse sneak peek zien. De officiële boekrelease is nog net. Datum, die laat ik je vanzelfs weten. Maar ja, ik denk even een lietse sneak peek. Dus even een snelle bladgend terug in. Zaken ontdekte wondereilanden. Is net prachtig. Dit binnen wie Zaken, Ildau, Chits, Jelke, Vloggie en RJ. Nou, en dan doe ik even een beetje zo, want ik wil je hem nog net heel of maar even een snelle. Nou ja, zoals je hem zeggen is het echt een boek met zowel tekst als met mooie illustraties. En ik vind het zelf gewoon altijd wel heel mooi voor de band dat ze echt het beeld bij krijgen. En dat het een beetje, ja, net alleen nog met tekst is, maar echt beeld. Dus heel erg cool. Dus yes. Later die weken ga ik nog met Ildo een hele leuke meeting horen. En vertel ik even hoe het met Ildo gaat. Want dat gaat net helemaal super. Maar ik leer daar een oplossing voor haar. Check maar even. Hoi, zei ze dan. Hoi. Hoi. Waar is Jidje? Mooi. Waar gaan we morgen heen? Renzo. En wat hebben we van Renzo gekocht als cadeau? Voetbal. Zo, maar we even zien. Een mooie streetvoetbal, hè? Die mag maar weer Deze inpakken. heb ik net haar, want je... Oh, de Soes een kaartje zie. Nee, dat is wel een beetje gek hoe aan, baby. Dat is past net zo. Is wel mooi. Ja, deze wel. Die met de olifant? Ja. Best. Doen we die. Nee, die voetbal, die voetbal. Ja, die past wel heel perfect bij Renzo, hè? Ja. Wat is het ook maar? Happy birthday. Deze? Wat maken we dan nog meer gaan? Knippen en een plakbal. Dus een skeer en plakband. Zo, luister die. Als je dan lees van iets verder op, want hij maakt heel grut. Ja. Want de bal is wel heel grut. Wat is het? Safir? Ja. Maar dan is hij leeg. En dat is niks. Die gaan nog wel meer papier. Als je de bal weet, Ja. dan knip ik. Zo? En dan is er nog mooie stickers. Trek er stickers op. Welke is mooi. Die. Is er ook taart? Ja. Ja. Ik ben wel benieuwd. Zoek tante Femke wat voor taart hebben? Wat denk je toe? Ja. Ik hoop het wel. Is er ook taart? Nou, we de kaarten verschroven. Ja. En ik dacht, nu kun je die eigen naam al heel goed schroven. Misschien kun je die eigen naam er wel in zetten. Nee, ik wil Renzo. Maak het even vastschroven dan, dus toen Renzo zijn naam erin zet. Ja? Nou, laat me eens even zien. Renzo. Hey. High five. Wat is juist verbaasd? Of is het juist versteld van jezelf? Ik wil nog Ilda erbij zetten. Ja, zet er wel in. Zet maar. Ja. Hier niet. En was het dan Flibia of was er een sticker erop dan om dicht te doen? Flibia. Nou, Flibia maar een eind daar. Nee. Je hebt wel een beetje drukker. Nou, hier binnen ben we klaar. Nou, nou we in je tas zitten, moet ik je hem echt nog even wat vertellen. Want Ilda die is eigenlijk al sinds november rond kwakkelen al 3 keer bij de huisarts geweest. En nou ja, lijst van de eer, verkouden, heel benauwd. En nou, dat benauwd had ze eigenlijk al van de beter. Ze had eigenlijk al, toen ze Jelly weer een keer een pompje, een puffje gewoon. Is er al een heel schoft oh, maar ja, die gaan ook toch weer een puffje krijgen. Die hebben we hier echt. En want haar saturatie wie wel heel leeg. Dus dat zei van haar echt wat ondersteuning nodig. Dus ik dacht misschien is het wel leuk om je even zien te laten hoe dat werkt. En ik merk nu al, ze had het nu 2 dagen, maar dat het echt al vertutten doet. Dus ik ben er wel heel blij mee. Eerst was het natuurlijk dat ze niks hoeven te broeken. Maar als je dat ze het s'nachts eigenlijk haast geen adem en heel goed ontziek heen is. En ja, dat vind ik heel schande. Dus dan is dit toch wel een uitkomst. Dus ik ben wel heel blij mee. En ik hoop dat ze wel wat meer energie krijgt.
Je hebt jij nooit wel smoort, zo heel goed, het heel benauwd. Niks aan, hè? Hier men vroeger ook altijd een zaken had het echt gewoon. Die had ik puff gewoon in de roe gegroeid en ik zelf ook. Het zit wel wat in de familie van mijn kant, dus ja, dat treffen ze net. Maar gelukkig ben er oplossingen voor, dus dat is heel mooi. Daarmee kunnen we meten, hè? Zullen we dat eerst eens doen? Ja. Dan meten we even de saturage, hè? Even met het goed. En die maakt beelden op het toe, maar hè? De vinger is te liet. Ja. 98. Dat is wel heel goed. Wat dat sabloot, dan is het perfect. Wat zit er nog meer in de tasje? Neusspray. Oh ja, die zit er ook in. Maar moest die ook gaan? Ja. Veel kriebels in de neus, hè? Ja. Wat liever? Speel me maar even af. Dat is leuk, ja? Ja, vind je dat leuk? Oh. Gelukkig maar. Oh, kapke. Ja, die met haar. Wat maakt er al vast? Wat gaat er nog meer in de tas? En het belangrijkste? En wat maken we daar eerst met de warmedissen? Een dopje erop en een goed skotje, hè? Skotje. Beste Clever, Ja. hast ze niet meer lucht? Ja. Komt ie uit. Dus dat we die op mijn neus en de moller. En dan druk me. En dan 1, 2, 3. Adem maar terug. 10. En dat is het. En wat mag nou nog doen? Voor de tusjes en voor de moeder. En dan terugspelen. Ja, een slokje water en dan spelen en uitspuien. En een slokje spelen en Terugslag. terugslokken. En dat is het, hè? Hey, goed die maat. Ho. Doei! Zeg ik doei? Doei. Doei. En dan als allerlaatste in deze vlog. Ik ben nog met mijn zuske Ilse en mijn mem naar Ljoutwest. Naar het WTC Expo. Want daar weer de vrouwbeurs. Nou, wie heeft van alles gekocht. Van alles jongen. Het wie geweldig. Check maar even. Het programma. Nou, De overgang, nou, hebben. Ach, heen. De collega's ben er ook. Ja, wist. Ah, goeie. Oh, wat hij hem van leuk, Jerre. We gaan sticker verdienen. Oh, dat vind ik een mooi. sticker Oh, haast, wat, ja. die hakt nog net. Oh, erg. Dankjewel, hè. Lemongrass? nee. Nou, dat vind ik wel lekker. Het is zo mooi, hè. 3 jaar. Oh, Grappig. dat is echt niet. Dat is echt niet. Oh, dat ziet er wel heel fijn uit. Ja, zullen we dat Heel doen? mooi uit. Wauw. Ja, je wil wel een paar van mij, heel. Lekker voor bij de koffie. Het eerste wat we kocht hebben. Is iets om te eten, natuurlijk. Heel vrouwelijk. Heel vrouwelijk. Chocola. Ja joh, hier. Oh ja, deze. Ze zijn allemaal mooi hoor. Alle kleuren en maten. Ja, kijk, ik hou hiervan. En je hebt ze zeg maar ook zo linnen, echt. En de volgende hal. Oh, daar machtig jongens, wat een spulje. Je zit de kust aan de keur, van alles en nog wat. Maar heel leuk. Ik nog een broek streren. Leuk. Oh, shut up. Van Sverre. Het schattig. Wat is dat, een kevertje? Kever? Ja. Weer haar wat leuks van de vrouwje voor. Ik is een beetje twinnen. Ik heb een beeld uit van Hoors. Uit van Hoers. BM. Nee, Ja, maatjes, is dit schattig? het heehoi. Ja, hier hoor je op stemmen. Beppe haar plakje, oh dat is toch schattig. Oh, en hoe leuk is dit? Je weet, ik hou zo van onderzetters, maar dit is me wel echt geweldig. Lettertjes erop. Nou, nooit ik je top ben, Arjen en Katten hadden ze een poppen gekregen, dus ze hebben ook echt nog even wat leuks voor op struinen. Gaan ze je verzel. Even zien wat er is voor een lietsbende bandje. Ja joh, we halen heel wat. Allemachtig. Steeds meer. Steeds meer. Mooie, mooie Ik tas. heb een big shopper gekocht. Daar doe ik alles even niet, denk ik. Alles in de big shopper. Ja, echt maar. De boven. Nee, gezond. Hoppatee. Nou, jongens. Gaat ze flats. Nou, doei. Ja, ik geloof dat we de meeste kraampjes wel honger afvallen, hè? Dat denk Wie, ik.
We ziet je de uitgang maar weer op, maar... ja, en poffertjes, hè? Oh, Ilde, of Ilde. Ik ben verneemd, weet je. Ja, Ilse is van Neer. nou ja, Ilde is dan. van Neer. Ilse wil nog graag poffertjes. We doen nou even wat poffertjes en dan gaan we op naar huis. Hoi. Dit wie hem dan alweer. De vlog van deze week. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauw toen kom heen en via het net de chill te downloaden voor je tablet of telefoon. Wat night zit vlog. Hey hoi.